Hey daar, welkom terug. Het is herfst in het bos en de Forest Friends gaan hamsteren. Het is herfst, de blaadjes zijn niet meer groen. De bosvriendjes hebben een heleboel te doen. Ze gaan eten verzamelen, want de winter komt eraan. Ze moeten snel een voorraadje in gaan slaan. Sophie zoekt nootjes en eikeltjes bij elkaar en verstopt ze in een holle boom. Niemand vindt ze daar. Emma loopt druk heen en weer heen. Ze verbergt haar voorraad achter een steen. Noah heeft besjes gevonden, een heleboel. Hij verstopt ze onder een paddenstoel. Aan de kant, roept Daan met volle mond. Hij begraaft snel al zijn lekkers onder de grond. Fee verbergt takjes en vruchten onder een heg. Dat is een lekker maaltje, zeg. Levi brengt heel veel lekkernijen naar zijn hol. Het zit al helemaal boordevol. Nou, moe, zegt Daan ineens. Dit is pech. Elke keer als ik terugkom, zijn er worteltjes weg. Ik mis ook steeds wat voorraad, zegt Sophie. Wij ook, roepen Noah, Emma en Fee, alle drie. Maar ik niet, zegt Levi. Ik heb het goed voor elkaar. Mijn voorraad is reuze groot dit jaar. Overal waar ik kijk, vind ik heerlijk eten. Je moet gewoon de goede plekjes weten. Er liggen heerlijke bessen onder die paddenstoel. En daar, worteltjes onder de grond. Een heleboel. En achter die steen en onder die lage heg, daar liggen toch een lekkere dingen, zeg. En als je veel nootjes wilt eten, moet je de holle boom niet vergeten. Vol trots laat Levi zijn voorraad zien. Ik kan deze winter wel eten voor 10. De vriendjes kijken elkaar lachend aan. Die Levi, hij is er met hun voorraad van doorgegaan. Oh nee, dat wist ik niet, zegt Levi vlug. En hij geeft iedereen snel zijn eten terug. Dan is het tijd om lekker te spelen. In het bos hoeven ze zich namelijk nooit te vervelen. Wie de meeste blaadjes kan vangen, roept Fee. En de wind speelt gezellig met de vriendjes mee. Iedereen springt en rent vrolijk heen en weer. Tijd om te eten, roept Levi. Ik trakteer. Joepie, roepen de vriendjes, want hun maagje knort. Kijk eens hoe lekker er na deze drukke dag gegeten wordt. Bedankt voor het luisteren en heel graag tot de volgende keer. Dag!